Buenas tardes, buenas tardes. As van de March the 10th, March 10, 2022. En van der wel wat merken, die kan hier zijn, dat zijn Mexicanische kleren. En ik heb hier een stromen ham aan, ik kan prima, der wordt mij van Mexico had een zo'n stromen zeeg gebracht. So, mijn vrouw mij ook, wie zei je, mij ook een zo'n stromen ham. So, nu wil ik dat hier weer afwijzen. Nu willen we merken wat ik naam de Mexicanische multiet, Carne Asada aLa Tampiqueña. That is a Mexican dish with meat and all the side dishes, guacamole, rice, and the works. Woohoo, Emmahan. De multiet, dat heeft vlees en guacamole en rijst en schobelen. Alles heeft dat erboven. Ik laat wat zeer schijn smaken. Dat is een zeer bekende, berühmte multiet in Mexico en vielleicht auch in der ganzen Welt. Dat heeft men in 1939 zijn ze aangevangen, eine Familie. En dat doen ze te Frühstück, te middag, te onkas Eierstiet wordt dat opgedasht. So, van der wil ik een beetje afhangen. Ik wil van der de schobelen kijken en de rijst eruit merken. En dan wil ik de bies op der zaten en heb die eruit vermoord. Braucht ihr das nicht alle an einen Tag doen. So, Eberhard, guck die gleich in dort und jüngst gefällt dort. Dankeschön. Okay, das erste, was wir tun, ist dann da ein bisschen Schobeln durchlesen. Das habe ich von vor mir gekauft. Das schmeckt im Schein aus von dem Stückchen, so dann wollte ich ein bisschen durchlesen. Und da wollte ich wissen, was wir das nächste tun. Okay, nun haben wir die Schobeln aufgewaschen. Wir haben hier 2 Köffel voll. En nu werden we die in water juiten. En dan laten we die van even een stuk 2 Stunden abqualen en dan worden we die kerken. Dankzij. Okay, en dan worden we nog Mexicanische rijst merken. Hier hebben we 2 Köffel rijst, 2 cups of rice, white rice. 2 Roma bakkeljanen, 2 nate bakkeljanen. Halve seppel, 2 teen garlic, chesnik. En hier hebben we een halve eetlepel zo'n heinersup. Zo'n chicken bouillon. En hier hebben we nog een beetje gereins. Want we willen, ik heb dat toen hier nog een beetje maken. Zo nu ook in wezen, nu willen we de rijst bruin broden. Hier hebben we nu nog uit een pan. Daar doen we een klein beetje schmurts in. Hier hebben we olive oil. Hier kan je zo'n schmurtsbrokje wel, maar je niet olive oil hebben. En dan willen we onze rijst smak bruin broden. En hier moeten we een beetje oppassen, dus die brandt heel leeg aan. Zo hier een eindrijden wat de smak bruin is. Nu kijk mal, ik geloof den rijst hebben nu zeer fijn bruin. En nu willen we den van 4 afnemen en dan willen we eruit merken om den kerken. Oké, wat we dan het nächste doen is dan de halve seppel hier zitten aan. De 2 bakkeljanen en de 2 teen chesnik of garlic. Dat hier alles zitten aan. En dan doen we 2 Köffel water aan. En dan den halven eetlepel en den Heinerpulver. En want ik zal ik nog erst dan schmack je dat en dat je er een beetje meer aan. Nu willen we dat gewoon fijn maken. Oké, daar willen we dat eenmaal fijn maken. Zo, nu zijn we uit om rijst kijken. Oké, daar willen we nu dat even hier van de rijst eruit maken. Hier hebben we hier 2 Köffel rijst bruin gemerkt. Dat we dat hier smaken aan. Dan doen we 2 Köffel water. En dan nog 2 Köffel water wat we hierbij hadden bij de bakkeljan en de seppelen en chesnik. Dat was dat. En dan doen we dat weer tegen en dan ga je dat smaken en wanneer dat niet zal ik nog eerst, dan bruk je nog maar een beetje van zijn heinerpulver zit. Ik wil ik daar dan een ganzen eetlepel. En dan willen we dit wat een kerken brengen. Dan laten we dat 3-4 minuten kerken. En dan laten we dat, drijven we dat af. En dan laten we dat toch. Dan wordt het goed worden, niet? Want als je eenmaal kerken niet bis aan eind gaan en rieren, weet je dat je bis einde moet. Zo, want als je eenmaal wat een kerken is, dan laat je dat toch, schrijf je dat af, efter 3 minuten. En dan wordt het zeer fijne rijst geven. Oké, nu hebben we de rijst hier braten kerken. Kijk hier. En nu wordt het hier 2 minuten er zo eenmaal aanreren. En nu laten we dat toch. Nu worden het 2 minuten kerken laten. En dan wat we dan doen is, dan draaien we dat 4 af. Ja. En dan laten we dat toch. Nou wordt het goed worden. We wieten laten zijn laten. Dankzij.
Okay, nu kijk hem al nu af de rust hier, about 20 minuten gezeten of zo. Kijk hem. Oh, was een fan, was een fan. Ja, nu is het eruit. Zeer fan goed. Oké, daar hebben we nu de schobelen kerken. Die gaan hier nu 2 stunden en water gelegen. En nu worden we hier zo neer. 2 koffel vol. En dan worden we hier 1 eetlepel schmurts neer, dus broodvat. Lard, 1 tablespoon. Half a onion, small onion. 2 halve sippel. And 2 chestnut-teen, 2 garlic teeth. And then we nog een halve eetlepel aan heinapulver. Dat is een stit. Chicken bouillon, half a tablespoon. And then we have water juiten. Cover this with water. About an inch over. And now we schobelen kerken. Correct the start. Wat kan wezen, want daar scoort zijn. Woohoo! Okay. Schobelen kerken nu. Beans are boiling. Gonna turn down the heat. Nu wordt de hert weer eraf draaien en dan worden we hier laten kerken wat de fan gaat zijn. Wordt de hert hier bloos ganz slecht draaien. Like zo. Oké, wat we nog voor gebruiken is je broden de tortillas en de topopos. Dan nemen we tortillas, snijden we in de half, dan doen we in de hemel. En 3 stukken te snijden, dus dit. Check hem al uit. En dan hebben we de rijstbroden. En dan hebben we maar gebruiken voor onze schobelen en guacamole. Straks is dit, check hem al. Dan hebben we nu alle broden gewoon wezen. We worden nu alle afsnijden. Oké, nu hebben we dat vat hier bij 375 graden. Nu hebben we deze tortillas wat we hadden fijn gesneden broden. Oh, hier is dit aan het heide vat nu. Oeh, dat krizzelt ook zo, ja. Nou, das wird afpassen dat niet überbroden is. Dan jaagt het via. Dat is start. Wat kan wezen, want er is bruin zijn. Oké, nu gaan we deze fijne rijst aan. Dan nemen we die hier uit. En dan we hier zo dit aan de plaat neer. En dan doen we die een beetje zalten. Door een beetje grove zout, allebei een beetje even, dan laten we die een beetje aflaken. En dan doen we die aan de andere plaat neer, dan kun je het wezen. Oké, en dan wanneer ze fijn afgelaakt zijn, dan doen we die hier in deze andere plaat neer. Dan worden we die alle zo stoproden. Dan hebben we fijne rijstje topopos, tomorrow te middag. Nou ja dan. Van der wel, want we schönen Unkersbergen. Toen je gestern gewesen, die hadden Schobel gekerkt, Ries gekerkt. Dat kan je ook immer rein haben. Dat kan je sogar haben al lang eier reingemerkt, een eier vroor in een vriezer. En hier deed je dat op en dan merk je dat rein en hij dat rein. Dan braucht je dat niet al aan een dag dan. Maar dan gaan we. Nu werden we dat merken, wat ik naam Carne Asada, aLa Tampiqueña. Hij nog helemaal gemerkt, ik hoop niet lekker dat. En we gaan. En ik hoop, er zijn zo'n mensen maken, waar dat je jankend heeft eten te merken en wat ze denken. Oh, van die bal dat we Strukland dat kom merken, dan kan ik dat ook. Ik hoop die denken zo. En dan laat me weten in de comments. Wat hebben we gaan. Nu wil ik weten wat we dat gebruiken. Want er zijn vele recepten in de stad. Einer zegt, oh, dat is niet de stad, dat moet ze staat, dat moet ze staat. Dat had zich klik. Dit een recept wat ik van jou heb, dat interesseert mij zeer. En dan heb ik dat genomen en we gaan. Nu willen we dat mal merken. Ik wil weten wat we alles gebruiken. En ik hoop je merken dat ook. Dat zit vielleicht compliceerd eenmaal, maar dat is goed. Het zijn die omzinnung, waar je de familie alle raam haben. Einer merkt guacamole, einer kerkt ries, einer kerkt schobelen, einer der dit, einer der dort. Ja, weet je, dat würde die Familie einfach vielleicht taub bringen. Würde je vielleicht scheinbar alle taub mal eten merken, nicht? Spazieren en zingen en piepen en wer weet wat alles. En vielleicht nach Bahn wird Mexikanische Musik anhaben. Hey, wer muss ein Wort von dir? Okay, da wil ik een schwindbit weten wat we hier hebben. Hier hebben we wat we namen queso fresco. Hier in Canada hebben we dat wat ze namen feta cheese. Dat zijn wat meer verkruimelen. Dat gebruiken we hier voor de enchiladas. Hier hebben we een kleine doosje schmand.
Hier haben wir Tortillas, Korntortillas, wie wir auch mit Enchiladas merken. Und hier haben wir Enchilada-Sauce. Die kann entweder am Stück oder selbst merken. Ich kann Ihnen dort mal gewesen. Video Nummer 46, wo wir so eine rote Enchilada-Sauce merken. Hier haben wir Mozzarella-Käse, Wetterkäse. Und zoals ik zei, je kan zo'n brokkenes geweld, maar je niet dit hebben of dat hebben, dan doe je een beetje wat anders. En hier hebben we een sippel. Hier hebben we een rode peperzout, dat noemen ze bell pepper. Hier hebben we chili poblano. En waar je dat niet kopen kan am Stuur, dat had ik bij Superstore gekocht, dan koop je daar bloß een gereine bell pepper. Chili morron. En daar hebben we dan avocados, een citroen, limon, 2 bakeljanen. En hier hebben we een beetje een jalapeno. En waar je dat niet hebt, waar je serranos hebben, dat is nog beter. Dan brok je zo'n stoot. En hier hebben we nog een sippel. En daar hebben we cilantro. Dat wil we maken in guacamole. En waar je dat niet leggen, dan loot je dat uit. En hier hebben we een beetje vlees. Dat noemt zich flanksteak. Dat je kan skirtsteak brokken. Maar zo'n steak is geweldig. Ik heb deze van jou gepikt. En ik heb een butcher, we kijken dat als een zeer fan biet vlees, maar wanneer je een andere biet hebt, dan doe je dat. Dat is goed neef. Ja, en deze recept voor ik heb gemerkt, wanneer je niet dit of dat aan hebt, dan doe je wat anders. Dat is goed neef. Zo, nu willen we zien wat we alles voor een aanrijden kunnen. Oké, dan willen we mal onze guacamole merken. Hier hebben we 2 sneden bakeljan. Hier haben wir ein Jalapeno, 2 Schneiden, weil die nicht gleichen, dann lässt ihr den uit. Hier haben wir Cilantro, die gleichen sehr Cilantro, und die das nicht gleichen, dann lässt ihr das uit. Hier haben wir eine halbe Nate Sippel, sehr fein 2 Schneiden, aber dort. Und dann, hier haben wir dann 2 Avocados, und ich weiß nicht, wo das sehr fein, wo hier ein bisschen steht. Durch lang schneiden kann ich vielleicht sein. En dan nemen we een lepel, schaal dit smaak uit, kijk maar. En dit guacamole, dat wil een beetje groef hebben, dat wil niet zo zeer fijn hebben, dat is wat het recept redt van. Dit is een steinkheid past met maas een beetje stit, draaien door, hij in de buiten. En dan dat je waar zo staat, fijn, een kleine klaartjes snijden. Ja, dan neem je dat maar en de lepel waar, schaal je dat zo uit, krijg ze staat. En dan rie je dat zeer fijn durch. En ik wil je hier nog aanwijzen, we hebben hier 2 avocados. En waar je meer wil, je een grote familie zijn, dan merk je meer rein. Krijg ze staat. Schoof dat, aber krijg er, schoof dat krijg. Hier waar ze staat, ja. Weer optrekken, draait je de zusmaak uit. Dat je waar een beetje steert. Kijk hem al dat, zeer schijn. Lepel, krijg ze ontje tomaat. Kijk hem al dat. En dan wat we doen is, dan halen we hier een halve citroenlijm. Trekken we die er nog mank. En als je nog meer citroen wil, dan doe je een ganze citroen. Maar we worden nu bloos een halve. Ik leg dat niet dat het te zuur is. Ja, kijk hem op. Woehoe! Wow, mamma mia. Nou, wat we doen is, dan doen we hier een beetje zout, grove zout. Zoveel als hier dan blijven. We een beetje smaken. Ja. Wat je dus dit wel een beetje verruit merken, dat kolen. En wat mij gezegd wordt, waar je door dan een steen door nemen, den steen erbij laten, ook een Polak olive oil. Bloß een Polak, dus een beetje sterk. Polak door olive oil. Dan wordt het niet zo leicht zo bruin. So, ik weet niet of dat zo is, wie wordt het van daar uitspringen. Ja, kijk hem op. Dat is right. Ik wil hem een schwin beetje smaken. Arriba Tampico! Dat is die guacamole. Ja, nu kijk hem op. Nu hebben we dit beet steak, wat ze naam flanksteak, hebben we een half gesneden. We hebben dit bij Spence Brothers gekocht. Die hebben dat zeer fijn vlees. Want je wil op iedere fijn vlees gaan, dat wordt een Spence Brothers. Door een winkler. En we hebben
Nu werden ik gelijk zijn, dan wil ik plus 2 bieter broken. Ik wil deze beide broken. En dan, wat ik dan doe, is, dan neem ik die en doe een klein beetje afzalten, zoals je zien kan. En een klein beetje met peper nog een beetje van beide zijden, een klein beetje bezalten. Zo zal het schiek blijven. En dan, wat we dan doen, is dan doen we dan een klein beetje olive oil nemen. En dan glipst je weer je scheid aan. Ja, nou waar je kunnen hängen gaan op iems eigen schwint. Kijk maar dat. Dan nemen we nog een halve citroen, lime, halve lime. Dan doen we dat nog proberen even te squeezen en eens met de, dat is de start, kraak de start. En dan helemaal daar kneden, dan laten we het voor een halve stunde zetten. En dat geeft ons tijd om dat even al eruit maken. Ja, kraak de start. Ja, nu laten we dat liggen voor een halve stunde. En dan zijn we eruit van vlees bakken. Dat noemt zich marinating the meat. Met afweken. Okay, next what we're doen is hier een paar tortillasbroden voor enchiladas. Dus de grootste beetje broden naar beide zijden van een halve minuut of 1 minuut aan één zijde. Draaien we die aan. En dan zijn we eruit om enchiladas maken. Okay, wat we dan doen is dan doen we onze peperschoten hier een beetje ruischen. Rondom een beetje fijn zwart maken, een beetje bakken. Ik heb een beetje beglipst met olive oil, dan bakken een beetje beter. Nu worden we gans, rondom de zwart maken we dus jalapeno. Dan worden we in de lucht nemen, dat een beetje fijn zweten doen, dan gaan we de fijn afschalen. Zeer schijn. Oké, nu worden de Chine's gaan alle smaak zwart geruischt. Dan doen we hier zo in de lucht nemen. En dan laten we die door een stuk 10-15 minuten zweten. En dan gaan we die fijn afschalen. Oké, nu kijk maar. Nu gaan we deze peperschoten hier laten een beetje resten. Kijk maar hoe fijn ze zich die afschalen. Zeer fijn. Wauw. We worden alle smaak afschalen. En dan we kunnen wijzen wat we het nächste doen. Ja, kijk maar. Zeer fijn. Oeh, ja. Oeh, baby. Kijk maar dat. Look at that. Zo fijn geruischt. Zie? Worden alles gestart aan en dan we kunnen wijzen wat we het nächste doen. Oké, het nächste wat we worden doen is dat we dat grijs maken. Gaan we doen heute de pan waar we hier seppelen nemen, waar we dit eerste beetje bruinbrood en dan gaan we dat even grijs maken, chili. Och, det är fan bättre brunt till bröd, men det är fan grått fan brunt till varden och var det vid dem an. Okej, nu kikar man, nu har det säpplen så strömbrun bröd, kan det sein. Dann da det chili hinein, all de peperschoten. Ja. War dort von ein paar Minuten durchbroden. En dan wat we hier nu nog weer doen, is dan doen we hier nog een beetje peper aan, zoveel als we aan het luiden. En zout krijg zo, hier een beetje zout nemen. Niet verschrikkelijk veel, bis het goed luiden. En dan wat ik dan nog doe, is dan een klein beetje chesnikpulver. Garlic powder, a little bit, just a taste. Krijg ze start. We worden het durchbrood en dan is dat eruit. Oké, wat we dan nog doen. Dan doen we hier nog een klein beetje smoot maken. En dan nog helemaal een beetje fijn durchbroden. En dan is dit eruit. Check them mal, ik wens je kon dat rekken. I wish you could smell it. Oh ja. Yeah. Little bit of cream. En dan wordt het eenmaal opkerken. En dan is dit eruit. Zeer schijn. Oké, de schobbelen waar we hier nu fijn draaien. Dan met durchbrood en dan hebben we hier refried beans. Krijg ze start, waar we zeer fijn draaien. We zitten onze grill is hier uit. Vandaar dat we op baan weer in buiten is het raak niet koud. Ja, kijk maar daar. Krijg ze start. Ja. Wens je kan dat rekken en hier. Kijk dat hier. Zeer schijn.
Check mal. Oh ja. Das wird von der Seite scheinen Ofenkast geben. Carne Asada aLa Tampiqueña. Gewöhnlich der Sommer wollen wir das Büten backen, aber Kohlen, aber von der da wir Bären werden. Büten ist das 20 Grad kalt, Celsius. So von der da wir Bären. Okay, dann da wir das andrehen, checken wir das. Das werden wir nicht Togo haben, wie gleich noch ein bisschen von Bären nach Meer, lieber rot ist. Und die kann je das ein bisschen länger backen. Oh ja. Direkt über Seierschein. Ich würde sagen, dort ist gut. Check das mal. Oh ja. Und dann wollen wir dort hier mit einem Goldpapier rollen. Für ein paar Minuten rühren, was wir immer hier rein haben und dann wollen wir umsetzen. Okay, da werden wir hier mal Enchiladas merken. Hier haben wir die gebratene Tortillas, was ich nicht weiß. Da würde ich hier an das Enchiladas nehmen. So about 10, 15 Sekunden liegen lassen. Dann da würde ich an diese Scheiben nehmen. Und dann, was wir dann tun, ist dann da würde ein klein bisschen Käse ab. Und dann da würde ich überfolgen. Und dann da würde ich noch einmal überfolgen. Von der merken wir eten für das Auge, auch für Scheinschmack. So, check mal das, kriegst du dort. Ja, das sind ein bisschen eine kleine Dreieckes. Und da wo der nächste so dort, kriegst du dort, ja. Ich wollte wissen, und dann ich einmal was aLa fertig sein, der große Ski voll scheinen eten, aber ich kann wissen. Was das hier hat, ganz schlapp wird. Da. Und da war ein bisschen Käse über, das ich sagen kann, und da wird über kloppen half. Und dann da wir mit der Gaffel nehmen, da wird noch einmal über kloppen. Kriegst du dort, da, check mal. Da hat ein bisschen ein Dreieck gehabt. Kriegst du dort. Und dann war die alles so dort, dann wird ich wissen, wo das sitzt, weil wir die ganze Ski voll vorne kann. Okay, da werden wir uns hier mal die Ski voll reinmachen. Carne Asada aLa Tampiqueña. Das erste, was wir tun, ist, wo wir uns das Fleisch hier ein bisschen lang legen. Kriegst du dort. Und dann, was wir dann tun, ist, da wo wir die Enchiladas hier ein bisschen lang, kriegst du dort. Da haben sie ein bisschen top gelegt, ein bisschen dreieckig, da ein bisschen Schmack sitzt. Kriegst du dort. Wir wollen Feuer stark, die reden von 3, aber wir wollen ein Feuer stark. Kriegst du dort. Ja. Und dann, was wir dann tun, das nächste, dann nehmen wir dann über die, wir haben hier, refried beans, das sind Pinto beans, gewöhnlich tun sie schwarze Schaufeln, aber wir tun von der Pinto beans wegen das, was wir gleichen. Und dann hier haben wir dann Mexikanische Reis, Arroz a la Mexicana. Kriegst du dort. Und dann hier haben wir dann das Greins, was wir spraten haben. Check mal das. Das Chili. Oi, ich glaube, das war sehr schön schmecken. Kriegst du dort. Ja. Und dann hier haben wir noch was von Guacamole. Wo wir hier noch Guacamole so dort nehmen. Kriegst du. Ja, check mal. Oh ja. Und dann, was wir dann tun, hier bei den Enchiladas, du nach Queso Fresco oder mit so einem Feta Cheese über. Du kriegst es dort. Ja. Und noch ein Ding, was wir nicht wollen vergessen, ist, dann haben wir noch die gebratene Tortillas, was wir gestern haben gemerkt. Die da wir hier so steht, an die Schaubel nehmen. Und da habe ich die Guacamole. Ich habe so einen stehenden Goffelbrocken.
En hier hebben we de rijst. Daar maak ik de rijst ook nog een beetje zo stort. Ik heb de rijst met de eetzakken, met de chips een beetje eten. Daar, kijk maar. We zetten de schieven eruit. En nu willen we ovenkaas eten. Dankzij. Oké, daar willen we maar eten. Carne asada aLa Tampiqueña. Ik heb dat. De ganze schief als eruit. We hebben hier guacamole, refried beans, rijst en enchiladas en vlees. En nu willen we eten. Zo. We hebben hier een Mexicanische kook. Ik ga den loten buiten een beetje mes afvriezen, maar zijn staat niet wat teveren. Dat moet zijn. Oeh, perfect. Geraakt. We hebben hier Mexicanische kook. En zoals ik immer zei, we hebben dankbaar zijn. Dat God ons wat hij gezegend heeft. En dat God zo goed voor ons is. Zo, nu willen we dit moet smaken. Waar is een beetje dit geruins hier smaken. Dat geruins waar ik ook je merkt. En dan de rijst. Mexicanische rijst. Wow. Zoals ik zei, dat is een beetje arbeid op meer, maar waar je alle een beetje top doen als een familie, dat kan je alle tegelijk merken. Dat kan er wat in schijn doen. Dan de guacamole. En dan hier hebben we de enchiladas. Die hebben een beetje stroom opgelegd, dat een beetje van uw, dat een beetje smaak zit. Wow. En nu hebben we dan die moeder vleesjes smaken, nu hebben we dat smaken. Wow. Ik hoop je merkt dat ook. Dat is met arbeid, maar ik weet niet zeggen, je kan schabelen en rijst dat je het voorop merken. En de guacamole een klein beetje voorop doen, pushen een eier. Wow. Dat is met arbeid geweest, maar ik weet niet zeggen. Arriba Tampico. Ik hoop je merkt dat ook, en laat je weten. Ganz fijn.